Bert. En Harry Haven. Harry. Ja. Joehoe. Joehoe. Koekoek. Oh, dat wist er al. Ja, wis. Nou ja, het zit zo dat ik stel morgen tennisje in Koningskiep. Dus ik moet een beetje fit wezen en oefenen. Hel je door die tennisbal even uit de keuken, ja? Oh, ja, de tennisbal, ja. De tennisbal? Ja, nou, hop. Ja, de tennisbal. Ja, hop. Ja, ik denk dat de koning die bedoelt, want ja, Do wist eerst een tennisbal. Maar ja, Do is nou mijn geloksbal. Ja. Oh. Ja. Ik vind de koning kan best ergens oors met tennisje. Ja. Wat zou hier nou in zitten? Oh ja. Ja. Hey. Perfect. Ja, mooi groen en zoen. Jep, ja, raak, dat wie je mooie. Ja. Harry. Ja. Wacht je. Ja, ik ben de klif. Gooi maar. Hartstikke idee. Oh. Maar, ja, dat is toch geen tennisbal? Dat is een appel. Ja, nou ja, een beetje wel. Ja, een appel is echt groen, ken je het? Ja, groen en zoen. Ja, dat is perfect voor tennis dus. Ja, maar Harry, ik ben een beetje zenuwachtig voor de tenniswedstrijd van morgen in Koningskiep. En die wint altijd. En dat wordt net wel. Ja, dus hel je nou even die tennisbal op. Ja, de tennisbal. Ja. Hoe moeilijk kan het wezen? Ja, sis. Hier, hij zei het. Ik wil een echte bal ha. Nou, even zien, hè. Hier, nee. Even zien, hier, nee. Aha! Harra, krammelen of wermis. Koning het. Ben je er klaar voor? Ja, nou, ja, doe maar. Oké. En hartstikke. Ja, maar Harry, dat is een voetbal. De tennisbal had nodig. Die leidt in de keuken. Ik ben er wist van. Ja, maar koning het is geen tennisbal meer. Dat is nou mijn geloksbal. Dus ja, helaas. Geloksbal? Ja. Die geloksbal? Ja. Ja, maar als er die gelok brengt, tja, dan brengt er mij misschien ook wel gelok. Hè?
Nou, dat had ik wel nedig. Zie die akelige koningskiep. Oh. Oké. Ja, dus, ik ben hem wel nedig, Harry. Ja, tja. Ja. Do bist mijn geluksbal. Maar bist do dat dan ek voor de koning? Oh, ik weet het net. Wat denkst du? Oké. Ja. We kennen het altijd een muziekje. Ja. Oké. Heel dolk in nocht om te spelen, die stomme koningskiep. Nou ja. Misschien dat die geloksbal wel een beetje helpt, hè? Zet hem op, hè. Geluksbal. Ja. Ja. Koning het. Ja. Ben je er klaar voor? Ja. Oké, komt-ie. En... Hartstikke! Oh, snotterage. Oh, mijn voet, Harry. Oh. Dat wordt zeer je, Harry. Maar get het wel? Nee. Ik kom echt net meer overeind. Koningskiep? Ja, mijn koningskiep, ja? Ja, maar Harry has hier. Ja, de wedstrijd kan Pieter nog net terugkeren. Waarom net? Nou, de koning is zwier verwoenerekken. Ja, Hoe kan dat? ja, hoe dat ken? Ja, nou ja, toch mine... Us, geluksbal, ja. Nou weet je mijn betterschip. Ja, ik zal een betterskip daar wezen, koningskiet. Nou, dag. Ja, dag. Ja, hoi. Toch een koning. Dat is gelijk, Harry, ja. Het is uws geluksbal, hè? Us, geluksbal. Nou, hoek, gelukkig net zien die akelige koningskiep te Nee. spelen, hè? Een kopje thee, Harry? Oh, de kopjes staan op boppen. Ik zal even gauw... Mijn kopje zit op het oorjeugd, Harry. Ja. Oh ja. Ja.